En dan is het EK in Frankrijk van de Riepster hier niet weer voorbij. Er zit de assistentskiersjochter weer thuis. Annelien ging voort, maar hoop op de finale. Zijn ze er eens daarom botteloorsteld. Wij hier een hele goede voorbereiding horen en hier als doel om te gaan voor de finale. Want dat wonen we graag. En we wisten ook dat dat binnen de mogelijkheden lag. Ja, als dat dan net helst, ja, dan is dat wel een grote teleurstelling. Het enige flaterke van team Kuipers wie de penalty die jong waard om Spanje in de wedstrijd in Kroatië. De Kroatische keepers die 4-4 vast in goal. Als dat dan de reden is, uiteindelijk exact de reden weten we toch net. En dat is wel jammer. Maar ja, dat is eigenlijk de enige foutje die we maken hebben. Ja, en dat kan wel eens inderdaad de finale kosten. Duitsland-Polen, Kroatië-Spanje en Frankrijk-Ierland staan wel mooi op het cv van de vlaggenist. Maar had het om zijn straal wie dit net zijn laatste grote toernooi. Ik maak nog een aantal jaren, dus Björn het uitsprutsen dat hij toch ook in voor het WK in Rusland. Dan komt hij op een leeftijd van 44 en zou het voor hem voorbij wezen. Ja, en dat hoop ik in ieder geval met hem uit te maken en daarna zullen we dan wel verder.